Ciao lieve mensen. Een dikke Valentijnskus van mij. Felix de Housecat en ik zijn helemaal klaar voor. Ik heb een paar dagen niet opgenomen. Weinig en hoeveel. Ik was een beetje verkouden. Wij hadden zo'n steking. Dus dat klonk echt verkouden. Nu ben ik ietsjes beter. Dus ben weer terug. En vandaag, ja, prachtige dag om weer te beginnen. Ja, aan de universe is gewoon channel, mijn perceptie, mijn universe, mijn leven, mijn alles. En met jullie deel ik het. En ja, weet je hoe ik het zie? Voor mij is elke dag een Valentijnsdag. En weet je waarom? Ik kies om liefde te zijn. Ik kies om gever te zijn. En daarom heb ik meer. Maar weet je wat? Ik heb een lange periode aan mensen liefde en good vibes gegeven aan mensen die in andermans ogen eigenlijk dat niet verdienen. Ze zouden zeggen, you crazy, weet je. Die mensen behandel je niet zo goed en weet je, van je moet niet zoveel aan hun geven. En you still do that. En dat moest ik even leren om mijn energie te kanaliseren. Niet zo weer makkelijk te geven. En ja, toen ging ik alles cleanen en zeggen, weet je, ik kies echt letterlijk voor mezelf, voor mijn eigen bestwil. Ik wens ze allerbeste, al liefde, maar weet je, be kind, but take no shit. Dus weet je, voor jezelf lekker opkomen. En je hoeft niet rude te zijn. Je hoeft niet gelijk in ruzie te belanden. Maar weet je, hold the dignity. Laat dat, weet je, geef niet zomaar. Maar hoe vind je dat is hem nou? Balans. Want kijk, wet van aantrekking in alles. Hoe meer je geeft, hoe meer je gaat ontvangen. Dat klopt. Maar geef die mensen mentaal, dus universele liefde, dat je gewoon hold no grudges, weet je, dat je gewoon niet meer op ze boos bent, vergeef ze. Waarom? Vergeven betekent dat jij weer gelukkig kunt zijn, dat jij, je zegt niet daarmee van, weet je, het mag wel wat je mij hebt aangedaan, maar je zegt meer daarmee, ik ben nu vrij, jij kan niet meer bepalen hoe ik me voel, oké, toen was ik gekwetst. Zo was het toen. Maar nu kies ik voor mijn eigen geluk. Dus ik ga niet meer erover nadenken. Ik ga me op positieve dingen focussen. Dus where focus goes, energy flows. En ja, citaat van Carl Jung is zo. En zo probeer ik en doe ik. Weet je, zo leef ik mijn leven. Hij zegt, ik ben niet datgene wat is mij aangedaan? Ik ben datgene wat ik kies om te zijn. Dus dit boodschap aan jou is eigenlijk, be a giver and a lover. Alleen investeer niet meer in mensen die jou voor jou niks doen. Die jou niks teruggeven. Toch blijf liefde geven. Je kan ze mentaal het beste wensen, maar zo van, oké, je bent niet meer in mijn cirkel van vrienden, mijn closest cirkel, weet je. Je valt af. Maar blijf, als een kauwgom geplakt, normaal, blijf liefde geven. En vooral aan je mensen, jouw goede vrienden. En mocht je degene zijn die zegt, ja, maar ik heb die vrienden niet, weet je. I feel so alone. Voor jou heb ik een boodschap, je bent nooit alleen. Jouw ziel, jouw innerlijk wezen is jouw beste vriend. De beste en belangrijkste relatie in je leven is niet met je partner, niet met je kind, niet met je ouders. Is met jezelf. Hoe vaak hoor je het? Hou eerst van jezelf en dan kun je van de rest houden. Dat is hem. Ontwikkel die relatie met jezelf. En ja, jarenlange
ervaring die ik heb, oftewel werk aan mezelf, dat stopt trouwens nooit. Je hele leven ga je leren. Maar wat mij echt heeft dicht bij mezelf gebracht, is bijvoorbeeld meditatie. Door de meditatie heb ik ontdekt wie ik echt ben. En door mezelf, ja, education, hè, gewoon. Je hoeft niet per se echt naar school te gaan. Er zijn enorme, ongelofelijke bronnen van geweldige informatie. Zowel op de YouTube als Beep als internet. Just read. Echt 30 minuten per dag. Werk aan jezelf, aan je mind. Positief denken. En geef liefde. En je gaat meer ontvangen. Echt beloofd. Dat is echt universele wet. Zo werkt het. En waarom ik vooral vandaag dit filmpje wil opnemen, is dat ik vandaag, ik heb het ook op YouTube gepost, voor mij echt een bijzondere dag. Mijn eerste man, die is overleden, die heet Milos, die is vandaag geboren. En ja, ik geloof in energie. Alles is energie en vibratie. En ik geloof dat er dood niet eens bestaat. Ik geloof dat je energie niet kan doodmaken, niet kan destroyen, weet je, niet kan vernietigen. Energie is er. Oké, je kan het niet zien, maar je weet dat het bestaat. Het is gewoon niet fysiek aanwezig zijn. Nou, vandaag is voor mij speciaal, want hij is vandaag jarig. Hij is in 2010 overleden en natuurlijk, ik was echt kapot ervan, verdrietig geweest. Maar op een gegeven moment zie je dat verdriet niks goeds kan brengen. Op een gegeven moment word je zo moe van verdrietig zijn, van iemand missen. Ik heb me natuurlijk verdiept in deze kwestie, geluisterd naar Abraham Hicks, Esther Hicks. Wet van de aantrekking, heel intens mezelf erin verdiept. En andere masters die precies hetzelfde vertellen. En eigenlijk ontdekt en door mijn eigen meditaties dat dood eigenlijk niet echt bestaat. Weet je, oké, je gaat uit deze fysieke vorm, maar je neemt een niet fysieke, non-physical vorm. Het is zo mooi om. Ik heb het geaccepteerd om te accepteren. En toeval bestaat niet. Ik ging naar een meneer via een vriendin. Die kan heel goed aura's lezen. Ik was benieuwd wat hij zou dan zeggen. En ja hoor, kom ik daar. Onder andere zegt hij: er is een man naast je. Ik zei: oké. En hij begon te vertellen van: ja, ik krijg de boodschap. 27 maart, 27 maart, 27 maart. Wat is dat? Ik zeg: ja, dat is de trouwdag bij mij en Milos. En ze begon, ja, zo begon nog meer. Verhalen te komen eroverheen. Toen dacht ik van, dit weet hij niet, kan niet weten. Hij ziet me voor het eerst. Hij kan het niet ontdekken, want ik heb het tegen niemand verteld. Vooral die vriendin niet. Dus he sees the bigger picture, weet je. Die mensen die gewoon jouw vortex zien, dat kan zo prachtig. Voor mij de speciale dag, vol met liefde. En ik leef liefde elke dag. Nou, of ik soms chagrijnig of pissig ben of geïrriteerd, ja hoor, menselijk hoort erbij. Maar dan ga ik gewoon even pauzen inlassen, even mediteren, even mijn vibratie omhoog gooien en dan ben ik weer de oude en kan ik gewoon weer gewoon genieten. Dus ik wens je een mooiste dag toe en je kan elke dag zo zijn. Hoeft niet jouw verjaardag te zijn, hoeft niet Valentijnsdag te zijn of een speciale dag. Jij hebt alles in je om elke dag een speciale dag te maken.
En dat doe jij en niemand anders. En verwacht niet dat andere mensen, dat je ze kan veranderen, dat ze gewoon jouw liefde moeten geven of respect. Geef het eerst aan jezelf. De belangrijkste relaties tussen jou en jouw innerlijk zelf. Werk ernaar, weet je. Versterk dat. Word steeds blijer met jezelf. Accepteer jezelf. Vergeef jezelf en anderen. En je gaat zien dat je dan mensen en omstandigheden gaat aantrekken die eigenlijk dat reflecteren en jouw leven is dan. En treur niet als anderen jou niet zo leuk behandelen. Je kan natuurlijk boos worden of wat dan ook, maar raise the vibration. Vergeef ze en bedenk dat die mensen bettelen met zichzelf. Problemen met zichzelf hebben. Iemand die lekker in zijn vel zit, kan nooit iemand anders kwetsen. Dus neem anderen niet persoonlijk op. Dat is zo cruciaal en belangrijk voor je algehele happiness. Gewoon laag aan. En ik wens je zoveel liefde, zoveel moois komende dagen. En we zien elkaar weer op aan de Universe. Bedankt voor het volgen. Bedankt voor het sharen. Bedankt voor je liefde. Ik ontvang zoveel liefde van jullie. Dat is zo niet normaal. Gewoon echt. Dikste kus van mij. Hey, tot de volgende keer. Ciao.